het is een beetje lastig uit te lezen, want dingen beginnen mij was vies en was mooi vies en was makkelijk en was consciëntjes. Maar op een gegeven moment heb ik inderdaad een moment dat ik dacht van ik kan je zeevogels mij beklaaien. En toen ben ik inderdaad begonnen met houten zeevogels te maken en ik verven. En werk de touwen zeg maar opnieten. In wezen er is gewoon hoe het strand of langs de zeediek en de juiste dingen lezen wat er lijkt, zeg maar. En die pakt op. En ja, een plastic dop heeft een mooie kleur. Ik had het er net en hoe het er net was, maar de kleur is prachtig. En met die kleur kerst wat en met die stukken touw kerst wat. Nou, vies het bij de zee en dus om het in wezen vertelt het ik wel een beetje het verhaal van de dingen die is vies, dus die werden romjong worden van terug de zee, zeg maar. En die vogels, ja, die hebben er gewoon bij. Die nemen het mee. Dus eigenlijk vertellen die vogels mij het verhaal. Als het goed is, worden ze verkocht. Althans, dat is was graag worst, omdat het zijn wij vinden mat. Of ze werken wel fut jong, of ze vinden ergens oor ze plak. Dus ik exposeer wel en ik heb een aantal winkels waar ze inderdaad verkocht worden. Ik denk dat ik je wel in totaal, en dan is koffie net, koffie wol, wel een e-mail aan de gang geweest. Dit is geïnspireerd op een bommelboek. Op de tijwisselaar. En ja, dat is een prachtig mooi item wat mij betreft. En dat past mooi bij de zee. Dus deze die mij ervoor zorgt dat het tij zijn ding doet.